We hebben ze gehad. Het is weer geweest vandaag, het hele spul is fut en nou ja, de laatste groep is net voorbij. En nou, dit ben de laatste der Mohikanen en ja, we hebben het hartstikke druk gehad. Oké, we zien aan Emmer, wat we, nou ja, zo gaan ze van huis. En soms komen ze van zolder. Ja, en als je dan met zo'n band fut gaat, ja, dan pakt het niet slim aan. Hoor. Dat is niet slim. Dus, maar ja, goed, ik ben blij dat ze allemaal weer weg zijn. Nou, er komt nog een enkeling aan, maar dan is het ook echt gebeurd. Dus, en nu gaan wij er zelf achteraan. Nou, zoals we zien, dan pakken we het spul weer in en dan gaan we achter de mensen aan om te zien wat ze onderweg eventueel nog aan pechgevallen hebben en dergelijke. À bicyclette, nous étions quelques bons copains. Frieslandbasis hier de 71-37 over. 71-37, Frieslandbasis geeft u bericht over. Wij hebben vanmorgen op het Broerenplein gestaan vanaf 4:30. En nou, de laatste groepen die zijn nu weg, dus wij gaan de route vervolgen. Sur les petits chemins de terre, on a souvent vécu l'enfer. Pour ne pas mettre pied à terre. Devant Paulette. Dat komt van die klap. Faut dire qu'elle y mettait du cœur. En onderuit gaan, want het meisje leidt aan met skawonden in de auto. Een collega van mij die is wat beter in EHBO, die is nou met haar enkeltje bezig. Ik ben zelf niet zo van de pleisters, nee. Een fietsmaker gaat dan, maar die mensen, daar blik ik liever af. En wat is het probleem? Nou, hij schakelt achter niet meer. Hij schakelt achter niet meer. Nee, ik voel het ook wel. Dus, Nou, schakel eens dan. Hij komt niet meer. Ja, maar hij zit in de zwaarste. Zie. Zo schakel je op, hè? Kijk. En zo schakel je af. Is het een leenfietsje of zo? Ja, het is een leenfietsje. Een leenfietsje. Ik denk dat hij voorderieur in de weg staat. Ja, hij rechts gaat ook niet heel soepel, maar... Met de duim ga je naar beneden en zo schakel je op. Perfect. Fietsles, kost niks. Nee, hartstikke mooi. Nou, bedankt, succes. Ik ben echt een fietskalier, dan weet je niet hoe de versnelling is. Kom goed. À bicyclette. Quand on approchait la rivière, on déposait dans les fougères. Nu dan. Jij moet ze zo meteen inhalen, oké. Daarom moet hij op het grote blad natuurlijk. Tuurlijk. Nou, wil je hem weer even optillen, want dan ga ik even zien. Zie? Oké. Nee, hier niks. Hoofdpijn. Ja, nee. Dankjewel hè. Hoi. Succes verder. Geweldig. Ja, tot ziens hè. Wij hebben afgesproken met de stichting dat we deze jongens, zoals in dit geval ook, dat we ze helpen. En als het materiaal dan kapot is, dan betalen zij het materiaal natuurlijk. Maar wij rekenen niks. En dat is leuk en goud geld verdienen is niet. Het is liefdewerk, oud papier eigenlijk vandaag. Maar het is de ambiance en nou ja, met zonsje erbij vind ik het allemaal goed.